Koningsgade afgedragen. Eiland. Wat ontstaan is door het graven van de Koningshaven, die we over enkele ogenblikken zullen zien. On the right side you see the Northern William Alexander. The Williams Bridge came to replace the old Williams Bridge, and all parts can still be seen. Vor dem Schiff die Wilhelmsbrücke, gemacht in 1981 und von Prinz Willem Alexander geöffnet. Die Wilhelmsbrücke ersetzt die alte Wilhelmsbrücke und alte Teile kann man noch sehen. Nu een tunnel. On the right side we see the King's Harbour. This is a sail-through harbour for ships who are too high to sail underneath the Williams Bridge. You can also see the old railway bridge, called the Hef. But this isn't used anymore, we have a tunnel now. Rechts der Königshafen, ein Durchfahrhafen, gebraucht von Schiffen, die zu hoch sind, um unter den Wilhelmsbrücken durchzufahren. Sie sehen also die Eisenbahnbrücke, der Hef, ein Monument. Heutzutage haben wir einen Tunnel unter den Fluss. Ik loop op school. Gaat niet door die lopen. Uitvlag even wil ik het voor je leggen. Nee, jullie letten ook niet op. Leuk die flat zo op de achtergrond van die molen. Ja. Ook gewoon ventilatie, angst en bang en dat soort dingen. Ja? Als je het dan wel hoor. ik zie het eigenlijk leuk. Ja, ja. Ja. Met dat toestanden, ja. Ja. Ja, maar aan de andere kant, mam, je kan wel je... Auto. Ja, zo is het natuurlijk. Ja, niet, Ze wil wel dat wij naar hun toe komen, maar ze komen nooit bij mij. nee, Die kennis ze die hebben een auto. Ze hebben een auto. Ja. Ja. We zijn...
jij dan?